I get some of the vibes in the tire house, the riesige tire house. Ik ga er bald zoeken de prijs, but their house has 5 bedrooms, 3 full beds, a loft, a flex room, 2-car garage. In Oogapol. In ook had is a beautiful pool, a jacuzzi. De jacuzzi is hot water, de hot water gießt aan de pool, dus warm toen de ganze pool, so we hebben de warmkeit nog moois dus. En nu is kan ze zeggen, er zit plaats lang tussen winkelig. En zo, dat is dat de pool equipment, dat is de heater, maar deze bedoel ik de grill. En deze de house had ook een screen room. Screen enclosure, dat screen enclosure ben je tussen $18,000 en $22,000. Wat dat screen room met mooi wichtig, kind toen bij nacht de skiën staat. En de mosquitoes geven zich aan lijken en doen we misschien voor. Had dat screen room. The pool, the colors and the lights, skiën time, sitting at jacuzzi. Come on. Du leibst nicht mehr steigst geht Tages du. So das Most kann. Menschen gaan fragen, ja, most Menschen liken gates von den Kindern, heißt das Child Safety Fence. Es kostet $1,500. Die Menschen hat sich geliked, but man kann es liken anytime. Now, so do a company, do a Florida, was nimmt da weg, was kennen wir nach Section 2 von der Screen, von der Dach. Wegnehmen von der Sicke. In replace with the heavy duty zipper. Oh, das meinst du. De kerst just een zipper opnemen, so weet we veel van zeker. Wir gaan Sicke du. Ja? So dort kannst du es machen, dort du von der Hose bis der Pool. Ich do 10 feet, 15 feet. 10, 15 feet sicher. Du kannst machen ganz zu Buiten mit Schattinet. Oder du kannst es voll machen, du. Das ist noch ganz dann weg. Und eine von den Kindern behebt sich bei der Seite. Wir warten mal an der Pool. That's right. Jetzt lassen wir sich da aufsetzen von der Preis. Von der Preis müssen wir... So the price their house steht jetzt für $525,000. Da müssen sie... Da müssen wir This crazy. is the price for their house. Kannst du dir vorstellen? A house, a pool, a 2-story house, 5 bedroom, kannst bringen, da Spuche, gasten gehad, Kinder. A Welt, wo du kannst anlegen, der Haus. Dort gegenüber der Wasser, man kann sehen, dort gegenüber der Schiel. Man kann wacken von du bis der Ich Schiel. walk schon das Wacken in der Wasser, da haben keine Menschen's Backyard, aber geist in der Road. The Schiel is literally zu walken von der Haus, literally 4 minutes. That's it. Ja, alles Wakst was da man raus was du ist begal. Alles was man was du ist sein unter der Shield. The Shield is strategically in the community, like pink the mitten, das ich auf dem Map. In alles was man was ist nicht mehr wie 10 Minuten zu walken. A viele weniger. This is 3 to 5 minutes. Wow. So let's go inside the house. Let's go inside the house. Ah, der Pool zieht. Ich will da tanzen durch. Insane what's going on over here. Als je niet... Oh, dit is de lock voor de child safety fence. Kijk dus. Oh, zo mag leggen door. Ja, das ist lecker. Kannst du in der ganze Pool. Wenn du bist du, ich tue nicht noch Platz als sicher die ganze Länge von der Hose. Beautiful. Let's go inside the house. So inside again, the house is ook so wie alle huizen hat Open space? Ja, dining, living, kitchen area at once. But ze doen niet nog plaats. Ik doe eigenlijk een riesige couch. I will never do that. Ik wil gelijk te plain een couch bij de wand. Ik like de normale tussen een grote side. Because doe niet plaats doen. Wees gewoon erop lang een grote klats doen. Doesn't make any sense. Ik iets van hem was doen in de front. Is door een gerige, zoals we een flex room zijn reden. My flexible room, right? You can do whatever you want with it, but I will put the couches out. Couches doen met de venster. De sofas en dat en de dining. En dat vragen wie de fireplace. Ik ga vergessen te huis doen. Exactly. I guess du Menschen haben ja lieb für the vibe, So it's all fake fireplaces, like for the look. Exactly. We don't shoot on gas in the house. Alles is electric. Really? Yeah. But whatever. This is basically the kitchen. Du hast auch again a walk-in pantry. Veel met Sachen. Kannst du sehen, wieso wir kein Unfall haben Pantry. Een staak om de... Man darf zo schleppen 10 Sachen, man schleppt er aus een Sache. Exactly. The stove, everything is electric. Everything's electric. Just gas range too. Right. But alle huizen komen dishwasher, a fridge. And this had the fridge is connected in the back with water, so the ice machine. Jede host komt met dezelfde plaats. Jede host had those. The gever gaat met zijn Florida ice machine is very important. Very important. Dus dan darf ik niet de ice machine. Ja, so ook de maal of de host ook had, zat daar downstairs bedroom. So hast du guest, hast da dan ältere tata mama whatever, ze kunnen zo wat downstairs bedroom, ze kunnen schluffen door. Downstairs bedroom. Is de was daar toilet, daar full bed, ook wat downstairs. This two-car garage. Is ungelijk vol met zaken. We zijn er aangelijk door. Weißt? Ik heb niet lief gehad de wasser in draaien. Praat een van de beelden. Ik kocht daarna, ja. Oké. Dan ligt deze, de alte ligt door in de garage. Nog een closet. Er is nog een closet. Onder de steps staat daar light in de closet. Wat ging de man? The garage is a storage room. Right. 400 square feet. Alle playroom. De maakt een beautiful playroom. Ja, waarschijnlijk playroom in de garage. Als het open kan. Hij regen bij Danski's huis is door. Oké, so lang was de master, exact, de second floor. Second floor komt erop, de rechterzaad. Deze is de master. De boeger, die heeft zo'n de huis, meer ältere mens. Ik ook gaan schloffen enten.
Nu alles an de kinderen Kinder eigenlijk eigentlich geschlafen, du. So hat er gemacht auf Bankbett, aber der Raum ist 19 Fuß lang. Du kannst ranfitten 2 King-Betten plus 3 Nightchests. Mein literally. Das ist richtig gigantic groß. Größte bathroom. Du sagst Menschen, die stehen over. De eerste zegt 10, ze moeten maken tumblehouses. So daarvan had niet to have the place. Deze is de bathroom. Ik zeg, de bathroom is een mooie ding zaak. So 2 walk-in closets. Eins für he, En eins war eins für she. So look at she. Kijk maar aan, kijk aan de guy voor. Oh wow, so they saw she. Deze, schrijf de guy voor. Genau. To the boydom. Ja, boydom. exactly. Dat is de van de man. De man had als weer zo. Der kleine. Was ein Suit mit Dat seinem is even een man cave room. Is dat even, ja? Dan weer naar de dingen. Deze is de window, deze is de shower. Shower, bathroom. Toilet. Sinks. Double sink. Beautiful. Gewaltig. So this is the zweite bedroom zijn we in de house. Du hast de laundry room. Ook zijn simple laundry room, so a shelf. Deze washer, alles is included. This is bedroom number 3. Deze had alles had a closet, windows. And this is the loft. Deze, so one dat gemaakt actually van 6th bedroom. There was nog 5 bedrooms. Dus man macht da Wand du, macht doch. Just a one that here, because that's the closet. Exactly. Other kids play them just for open space, to sitzen, verbringen, on books, whatever. Crayons für die Kinder zu spielen, du. There's the lakes, there's the Beautiful. Kijk, hast du da a closet, gell? So kannst du eraan leggen. Correct, toys. Ja, deze is bed number 4. Bedroom number Auch 4, das scheint bedroom. mit der Closet versteht sich, was Ja. du. Noch ein Bathroom. Deze is nog een bedroom, so ook dat is full bed in de weinig. Next, een wand on top, alles maar zitten doen. Nog den, bedroom number This is bed number 5. 5. The Krijg je crib. eruit voor? This is crazy. Deze screen had een filter, man. Zo nog zo. Deze is de Perlowitz only. Nee, dus dan nog een Nog een closet. closet, du. Hey, dat is de AC, het ook space, de AC closet. Deze closet is de oudste closet, du. Het is wel van space. So nog eenmaal 1. 1 there. Deze 1, 2, 3 and 4 and a 5 at the bottom one. At the bottom. 5 at the bottom. options. En option 6 over here. Right. En jeder Fenster, waarop man kijkt aus van de Fenster, met de nebensfenster. Right, nou doe kijk maar eens, kijk. Ik waar er ons museum van de window. Kijk er uit voor, dan moet ik maar heen boven. Yes, look at that. Get a kick. The lake, the pool, the cruise, shine. It's insane. Dus ook schijnt de video game even op de window. Zo doe ik toch maar daar niet differently. Ja, 100%. Wat is de nummer zu der Hose, Abby? Deze heißt de Hayden model. Hayden model. Haydem, kannst du doch kijken online. En deze is de grootste model hazen, du. Ja. The big game size, ja. De Hayden. model is interessant. Zo'n gebouwd was zag in de community. I would say 90% zijn van Hayden. Takke, van Ja. de Hayden models. Van de Hayden models. Niet eens zo interessant is, als ze gebouwd de community fase aangebouwd aan gas van de next community Wimbledon Forge. In Baltimore verkoopt als u zag van Hayden. We had a meeting with them that we need this style houses in the Indiana Street. Really? En jij en de gas gaan de hintergrond zijn most of the harder Haydens. Deze is weer de echo chic van hier. Dat is me echt Custom made for you. Tell me the price one more time for those of us guessing the price. 535 met dat pool. 525. Deze is gelist voor 525 met dat pool. Una pool gaat als een host voor 390, 410 bij je. Ja. Unreal! Ik mag zijn expensive pool. Met dat screen door, met dat hot door, met alles is Maar zoals de Una pool is 395. 395, 410 bij deze range. Next level. So deze is dat tweede community. Wat is deze? Deze is Serena De community, Serrano Community. Gated Community. Ja, but look at this. De gas heet Serrano Bridge. Een riesige bridge is. Is het wasser? Chic is het. Dit is de community room. We kunnen ook gaan spazieren. De community had, hoeveel miles of walking trails? Zag. Few miles of walking trails. I don't know exactly those, but the back community from the veld. in de veld, ja. It's unbelievable what the community had. Eén zag wat de community had ook, de speed bumps. We gaan het wel laten. Dus jede doet en zij maken of greenery. So jede, let's say, voor jede 1000 is aan een gewisse maand van cruise. preserved areas. Dat doen ze wel veld. Dus zij lassen zich bouwen. Staat naar walking trail, gingen hiking. Ja. It's very nice. Als ik die kijk, zijn je zeggen mensen nog van gas afvullen, because most mensen gaan niet, it's gaan driven. Bijna walk is basically will gaan exercise on the walkers and dogs. En is gewoon. Exactly. Ze is de gas en Stunning. laat me de waas naar gas. Was had de grootste hazen, wat ze doet wat ik in de gegend. And you tell me, was mijn wonen. What's called living? The whole idea of living. Had dat ganze beglala naai min der hier om ze is. Doe het maar aan de gas. De gas is kalte beach, cool beach is. De gas is geschimhos. Hoe zie dat gas en kan hazen. Hoe kan dat zo zijn? Het is gas transition terratie aan een cirkel.
House, but look at this. It's gorgeous. Look at the street. Stunning. Deze gaat van de eerste gas maar gebouwd in 2017, 2018 heb gebouwd deze gas. Gaan we maar kijken, de palm trees. Jede huis had een minimum van 3 cars. 3-car garage. Zist? It's insane. This is a paradise. Ja. Dus Du de... het bedrijfspalats, hij zich gemixt. What do Leute ones do? We live one door deze gas. Het is onderwaas. Dit wie groot deze hazer is, doe. Kijk gewoon. Dat moet je geven, een example, ja. Dus moet je kijken aan deze huis, doe. Dus dit is deze huis, doe, deze bruine. Shh, dan hebben de mensen doen. Kijk. Deze gaat voor? Hoeveel is het kost? It's unbelievable. Deze man house, de blue house, deze man house. Is het dan alles doen? Ja, doe kijk je bewoont tegen man Fredman heeft er. Okay. Actually IT, is toch gewoon echt niet getroffen? Oh, dit is dan alles doen? Nee, doe wat IT, kijk je bij mij. Deze gaat voor? Als dat Ja. huis, wat kost dat huis? Zo als een huis gaat bij van 500.000 bij Erig. 500,000. Kijk dan, wat deze huis is riesig, 4,000 square feet, talking about huge. Maar daar had 7 bedrooms met een glazen hist. Ja, zo doen. Als de huis doet, kijk deze huis doet, deze waanse huis doet. Ja. Doe in Berger. Zo staat hoeveel jien wonen in deze gegend doen? Deze gas alleen wonen 4 fulltimers. Fulltime jeden wonen door deze gas. De kinderen hebben zitten spelen Shabbos. Dus mijn kinderen boden naar hem. Dus deze huis, deze man tatas huis. Takken, dat hadden we door. Wonen op de second home. De second home doe. Kijk, we gaan kijken de golfkast doen. Deze doe? Want dat Cybertruck, want dat Cyber golf. Deze hier wonen. Even nog de fans, Doe maar een een clue. go-kart is legal to driven. Ik doe even driving Maar de golfkarts. basis van die zaak of de main gas doe alleen voor golfkarts, only for golfkarts. Takken. Je hebt geen license, maar je hebt geen insurance. Erik, laat me gaan aan Ellie. Laat me gaan aan Ellie checken wat er rauskomt. Ik heb hem gezegd. Ik kan stappen in de video van zeggen. Crazy. Dat is er ook een ding. Kijk Zo hoe weet je deze doen. Ah, doe ze aanwoner doen. Shalom aleichem. Wow, we passed by this golf car. We said you must stop and take a drive with the golf car over here. Wow, they don't make Cybertruck golf cars yet? Not yet. Not yet. Wow. The eiruv. Gaan we staan doen in man is een roos en voor de roos van de Creek Preserve Community. Deze is doe we de shield is de main shield is How many meestal aan houses te are in wachten. the Creek Preserve De community? Creek Preserve Community doe bij 670 houses. How much from it is Eden? So, en hier ownen bij eerder around 140, 150 Wow. houses van de community. And ze doen poor hier some do investment homes, but most of them are basically second home buyers and full-timers, basically ownen. Die worden geheilig van de So this is the houses exit die from the ownen. community. Do got my rose from the community though. That's right, du gaat maar roos. Jetzt kennst wazen dat draaien de camera. Jene geilig, jene hazen dat, jene de andere community, jene is er een community, dus dat worden ook een gieden en dat ook door een second home buyers. Voor jene dat er nog een Shabbos shield. But jene de community, but die community had de main shield, wat is had, but dan de wazen de eiruv dus is. Dus je kunt er stecken. Je kunt er stecken, de eiruv läuft darüber die property, zum gefragte Schiss von dem Goy. Der Goy lässt stecken, hij begint zum Maus gehen, wo das ist. Weißt du, sag Menschen, Hier een Masbah go with the stick. oh, so du sag Menschen, gehen wir auf Platz, können get da Stelle auf stecken, das man bändlich mit Sachen, right? You just, was fällt das aus? Wir gehen mit der zum Goy, kicken mit dem Maus, wo das ist, geht in den Schatten gehen, ich gehe gut geschehen. Ich da gerade überlaufen am Bändel. Du goes zijn niet gaan tussen mitten ook. Ja, exactly. Ja, maar het scheint zo. De Very gate good. dat het toe water, de gate is de eiruv van The gate is the eiruv van de community. Dus Exactly. de ganze community is gated in. Kamat, but wie nicht, da du Aber stecken, da das man Eiruv. bändlich, und sie geht darüber Da der Road, stecken da, sie geht geht über darüber der zu Road. einer Community, so beide communities sind included in the Eiruv. So you can connect both communities and can walk on Shabbos, als bezieht van doet in de community. Exactly as I said, de Dayan had uiteindelijk gestellt de Dayan gelaten, zij zijn responsible voor dem. Jeder Shabbos gaat jeder immer zweite heilig von der Eiruv zu coveren und ob sie zu brachen. Man lijkt op de groep, ze te wachten, we kunnen helfen, de gelaten kunnen helfen doen. So mooi gesagt, most of the year Bukhshem is mesedig, man, ich kann, ich meine, wie sie kennen sich als Eiruv terrassen, wenn ich kann Wind, ich go Goed is het. Het is blue hemel. Blue The hemel. only time we gedacht maken major repairs is nog de laatste hurricane. Ja. But again, voor zo'n samenwerking, de community, sounds like a scary community. Twee communities, so die Barpark, Wilmsburg, nein. Science back to back in the zwei. 3-minute walk. So just technical reasons, is do zwei subdivisions connected with a shortcut. Bringen mit ein Eier, we can walk, no problem. Wow. Aber das schon finde, als du am Song wegen der Goyim, so Goyim was wohnen in der Gegend. We just met a guy a minute ago. Shoot, I didn't get a video of him. They're very friendly here. They're very friendly, because, ich kann sagen so, du 2 Minuten mal halten. Jetzt sind wir aufgezogen geworden, das kommt noch von der älteren Seite. Und sag, Goy will dich gehen. Aber merklich schießt der mehr tut. Gabst? Wird dann, kommst du und der Vibe, was kommt an der Distance. Maar kommst du und meint dich schon schlecht, maar nicht, es bestimmt so, der Vibe du ist
everybody wants to live for themselves. So it's the upper class going though. Upper class going, bedoel, not city, it's not city, it's a suburb. Exactly, it's a laat mich leben, laat mich op. Ich bade dich nicht, die bade mich nicht, und fertig. Der normale Goy, was kommt wohin nach Suburb, nicht der Style, was geht blästen Musik von seinem Car bei Nacht in Spitzen Graffiti, Weed. Graffiti. A Mensch ist wohnt nach Suburb, will du wohnen mit seiner Family. So, Bichlal, hast du es bei mir, es ist keiner bisschen, ich sage, der Florida Goy ist der zweite, was Chef ist wie der New Yorker Goy. So it's a family, hat Kinder. Family-minded, ich weiß nicht, Politics macht es eigentlich, aber Nein, das ist nicht, sind auch mehr religious auch. Religious and conservative. Automatically, hast du größte mehr religious ich ist denke das. nicht, ich habe any Interaction. Anti-Semitism. So it's a Schammer mit Schmiede darf man nicht The only time is noch zu geschehen October 7, die dann haben gestellt, I pray for you, your house brother in Israel. Ich habe gedacht, was dann sagen, ich kann mich sprechen. Wow. Exactly.